I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got a year. Wow! And I feel nice. I sugar and spice. Zee, zon en strand. Strelen de kinderhanden. Bezorgde blikken als ik mij eens mottig voel. Helemaal geen hondenleven meer. Heel wat rasgenoten moeten het me minder stellen. Zo'n luxe leventje heb ik niet altijd gehad. Zou je nu stiekem zonder mij weggaan? Ik kan er niet meer tegen, heel de dag alleen te zijn. Voorzichtig, ik ben geen straathond hoor. Koffers mee. Deurtje sluiten. Joep. Pie, ongelooflijk. Ik mag met de baas mee op reis. Autokoffer open. En hop, vertrekken maar. Hé? Zo'n kort ritje? Ik moet toch niet plassen? En trouwens, daarvoor moet ik toch niet aan die boom worden gebonden? En nu rijdt hij nog weg ook? En ik dan? Ik ken hier niemand? Egoïst? Welkom thuis in het Blauwe Kruis. Hoe kon ik het vergeten? Vakantietijd natuurlijk. Propvolle asiels. Wat een toffe ellende. Dank u, baasje. Hier zit ik dan. Het gevonden voorwerp. Te midden van al die arme schooiers die mijn oren pijnen. Met hun hunkerend, hopeloos geblof. Oef. Zoveel vriendschap en liefde die verloren gaat. En dan bij die poezen. Daar lijkt het snelle levensritme precies in slow motion te verlopen. Maar ja. Die leven hier in commune en ze maken er blijkbaar nog het beste van, zo te zien. Ze kunnen nog zelfs van het zonnetje genieten. Jammer, van al die ongewenste nakomelingen, hoe dottig ze ook zijn. Het uitzicht vanuit mijn privéhok kan mij toch niet bekoren van achter die tralies. Hoe kom ik hier ooit uit? Wie adopteert nu nog een volwassen hond? Zij misschien. Als ik extra lief ben, dan maak ik een kalf. Zeker weten. Ik moet en zal indruk op haar maken. Nu ja, niet zo verhaast. Het komt wel. Het opvangcentrum voor dakloze poezen was toch al aan een opfrissertje toe. Die katers hoeven hun territorium niet meer af te bakenen.
Daar komt toch geen hond in de buurt. Wat zouden wij hier te eten krijgen? Slechter of bij de baas kan het toch niet? Ik ben het gewoon etensresten of oud brood op het menu te krijgen. Als ik al niet helemaal vergeten werd. Zo te zien lusten jullie het wel. Is het lekker? Ah, nu mijn beurt. Dat valt nog mee. Hey jongens, het is gelukt. Ik ben de uitverkorene. De beste, de mooiste, de slimste. Ik mag eruit. Ik wil daar niet naartoe. Dat was de bedoeling niet. Ik wil meer, ik wil naar buiten. Misschien als die... De goden zijn met mij vandaag. De poort staat open. Sorry jongens, ik geef jullie het nakijken. Oeps. Mijn overtollige energie ben ik nu wel kwijt. Had ik dat nodig, zeg? Dorst krijg ik er wel van. En die fles had ook maar weinig te bieden. Dan maar op zoek naar een plas voor een frisse lik. Hey, zo te zien, echte dierenvrienden. Misschien stellen ze mijn gezelschap wel op prijs. Bingo.
tegenslag. En het ging net zo goed. Nu heb ik die grote kans verkeken. Zie je daar leedvermaak bij mijn lotgenoten? Of spijt dat zij een dagje uit hebben gemist? Nu lig ik voor Pampus terug in dat akelige hok. En maar wachten. Wat een rot tijd had ik toen. Ik droom. Straks kom ik wakker. Ze hebben mij gevonden. Ze willen mij. Ze houden van mij! Ik kom eruit!